De nieuwe fusiegemeente in Noordwest-Friesland krijgt de naam Westergo en bestaat uit het Bilt, Frensitteradiel en Menameradiel. Haas doet net mooi. Uit Littensradiel komen de fjouwerdwarpen Wjelsriep, Baaien, Weensum en Spannem erbij. De nieuwe gemeente krijgt zo'n 40.000 inwoners en Frensje wordt het haatplak. De klachten van 10 mensen uit de Kruidenbuurt op het Jereveen kind te maken hebben met isolatiemateriaal PUR in haar wenten. Dat het blijkt uit het eerste onderzoek van de GGD in opdracht van Woon Friesland in 29 wenten. Zo'n 40 bewoners binnen onderzocht. De bewoners haar klachten als spineholle en irriteerde luchtwegen. De KNRM had het convenant op zijn met bergingsbedrijf Reederij Noordgat van Skilge. Medewerkers van de KNRM zouden intermediaire worden door mensen van Noordgat. Het bedrijf is het er net mee eens. Noordgat wie onder andere belutsen bij de berging van de potvisk in juli dit jaar bij Skilge. Automobilisten reageerden positief op de dashboardcamera's van de politie. Goed 100 bestuurders haar eigen rietgedrag op de A1 beschenkt kennen nadat de politie haar onveilige en asociale rietgedrag filmen hier. Een selectie van de filmpjes komt op YouTube. Joen en vannacht buien. De wind komt uit het noordwesten en het wordt 9 graden. Morgen bewolkt en 15 graden. In het weekend wordt het weer warmer.